Ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan, daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Ik dacht dat jullie vanmorgen met baby zouden gaan picknicken, maar het is nu al middag. Oh, zoete zwijnen, grote smurf. We kunnen vandaag zo moeilijk op gang komen. Nou, baby is al zonder jullie begonnen. Sorry dat we te laat zijn, baby. Het is tegenwoordig moeilijk om goed te slapen in ons clubhuis. Wat is er aan de hand, bekleden kleuters? Ga maar kijken. Alle smurfen. Wat is dit hier, natuur? Oh, grote smurf, ik zorg alleen maar voor de beestjes die ik heb gevonden. Dat is heel goed, natuur. Maar als ze beter zijn, moet je ze vrijlaten. Ja, maar ik ben een beetje aan ze gehecht geraakt. Maar het wordt hier inderdaad wel een beetje vol, grote smurf. Dus ik laat ze wel gaan. Gelukkig. Nu kunnen we eindelijk weer een beetje slapen, zeg. Oh, ja. Dit plan wordt nooit wat, Gagi. Hou gewoon je snavel en pak die veren, Greintje. Ah, ga toch eens op, Gagi. Nou, Gagi, ik heb tenminste je veren. Ja, gelukkig. Dag Kwaker, dag Chilper, dag Sloompie. Misschien zie ik jullie nog wel eens. Smurf en Ro, waar kom jij vandaan? En waar is je mama vogel? Kom maar hoor, we vinden je nest wel, klein ei. Oh, mama vogel, je bent een ei kwijt. Mama vogel. Waar heb je die veren voor nodig, Gagi? Een nieuw kussen? Nee, jij veren verzamelen en niet zo. Ik ga naar... stil, mama ik hoor vogel. Daar wat. Mama vogel. En het klinkt als een smurf. Joehoe, waar ben je, mama vogel? Kun je het met papa Gargamel doen, hè? Gargamel, blijf uit mijn buurt, lelijke tovenaar. Help, help. Bedankt voor de hulp, kleine beestjes. En tot ziens, Gargamel, grote engert. Laat die kleine blauwe smurf maar lopen. Mijn nieuwe plan gaat me ladingen smurfen bezorgen, omdat ik bovenop ze ga landen. Waar heb je het over, Gagi? Ik ga vliegen, Greintje. Vliegen als een vogelke. Ja, maar ik kon dat arme, breekbare ei toch niet zonder zijn mama achterlaten? Nou... En kijk, de kleine herrieschopper heeft hier al een klein barstje. Oh, wat betekent dat, natuur? Dat betekent dat dit ei zo gauw mogelijk moet worden uitgebroed. Jee, maar wie gaat dat doen? Wij toch, met wat hulp van onze vrienden. Zwetende zwaluw, mijn picknickmand houdt hem wel warm. Je moet er wel stil op blijven zitten, mopper. Ik haat zitten op een ei. Smurf
vooral, wat doet Schilder nou? Nou, hij schildert een deurtje zodat de kleine vogel de uitgang weet. Misschien helpt een slaapliedje wel. Nou, met zo'n slaapliedje komt hij er nooit uit. Eieren hebben heel veel warmte nodig. Zwetende zwaluw, ik denk dat wij nog eerder zullen barsten dan dat ei. Ah, het heeft geen zin. Niets kan een mamavogel vervangen. We moeten gewoon de mamavogel proberen te vinden. Een beetje winderigheid, een snufje windkruid. Dit drankje verandert me gegarandeerd in een vogel. Gagi heeft één voorsprong. Hij heeft al een vogelbrein. Ik moet opschieten. Ten slotte vangt de vroege vogel de smurfen. Dat is een goeie. Ah ja, voeg een veer toe met een zucht. Breng het mengsel licht als lucht. Als de drank draait als een kogel, smeer het op en wordt een vogel. Kraak, kraak, kraak. Bel alle koekoekseieren. Hij is echt een vogel geworden. Zorg er wel voor dat het terugtoverdrankje klaar is als ik terugkom, Greintje. Ja, ja. Anders pik ik je zo hard dat je het nooit meer vergeet. Ja. Vallende flauw, dit is vast het nest. Smurfrouw, het is vast uit die boom gevallen. Ik haat uit bomen vallen. Ja. Vanaf deze hoogte moet het makkelijk zijn om die kleine smurfenbonbons te zien. Ja, heb eens, kra, daar zijn ze al. Bijna klaar hoor. Als ik het nest terugleg, komt de mamavogel misschien wel kijken. En nu, kra, de prooi vangen. Kra! Ah, hey, kijk uit, kale condor. Je raakte bijna mijn kra vleugel. Het is vast de moedervogel. Kraa. Ze lijkt gewond. Kraa. We moeten haar naar het dorp brengen en beter maken. Met dit verband is haar vleugel zo weer in orde. Maar je moet een tijdje niet vliegen, mamavogel. Geen zorgen, wij zorgen wel voor je. En ik zal zorgen voor jou. Ja, Chris, die kleine blauwe goeddoeners hebben mijn vleugel zo strak verbonden dat ik niet kan vliegen. Kra. Nou ja, ik speel het spel wel mee totdat ik vrij ben. Kra. En dan ga ik op de smurfwinkeltocht. Kom maar, mama vogel. Je hebt nu genoeg tijd om het ei uit te broeden. Een ei? Oeps, daar ga je weer. Over het toebrengen van schade gesproken. Kra. Ik heb wat vogelvoer gemaakt, dan wordt ze gauw weer sterk. Smurfig idee, Smully. Wat heb je voor de gemaakt? Wiebelwormtataar. Huh? Ik denk dat ze nu geen honger heeft. Ja, ik denk dat ze even met haar ei alleen wil zijn. Ja, kra. Nu gauw dat verband eraf voordat die volgelijke goeddoeners terugkomen. Weet je, Azrael, dit is eigenlijk een prima nestje zo. Ja, dat is het. Ik verlies gewoon per ongeluk dat terugtoverdrankje en Gargamel blijft voor altijd krassen. Zo, nu alleen nog even mijn smurfen verzamelen en terug naar hun nestje brengen. Daar zijn we, mama vogel. Ja, en we hebben nog wat wiebelwormtartaar. Oh, arme vogel, je verband is eraf gegaan. Krakende krap, je ei gaat uitkomen. Smurfero, goed zo, mama vogel. Kraak, mama, mama. Smurfero, die baby lijkt helemaal niet op zijn moeder. Dat komt omdat deze vogel helemaal geen vogel is. Die stem klinkt wel heel erg bekend. Zeg maar dag tegen Karavogel en tot ziens tegen het smurfendorp. Gargamel! Mama! Mama! Alle smurfen, dat is Gargamel. Hij heeft de kleuters. En een pasgeboren vogel aan zijn staart. Mama! Ik ben je moeder niet, zei kakelende kalkoen.
Schiet op, mijn kleine smurfjes. Pak dat picknickkleed. Mama! Mama! Poeh, nog maar net. Maar Gargamel gaat er vandoor met de kleuters, grote smurf. Ik haat dat Gargamel er vandoor gaat met de kleuters. Mama! Mama! Er is maar één manier om Gargamel te pakken. Rustig maar, kleine vogel. Ik help je wel mama zoeken. Maar eerst mama, heb ik een lift nodig om de kleuters te redden. Vliegende vogels! Daar is grote smurf! Mama! Mama! Laat mijn kleuters los! Smurfero, ik hoop wel dat grote smurf weet wat hij doet! Oh, je valt niet veel te lachen, maar ik hoop dat deze vogel kriebelig is. Vlug, mijn kleine smurfjes, hou deze deken boven je hoofd. Maar wat moet grote smurf dan? Oh, dat was een gemene truc, grote smurf. Ha, maar ik heb jou tenminste nog. En jij bent ook gewoon eetbaar. Ik heb die albatros Gagi niet langer meer nodig. Als dit toverdrankje weg is, blijft Gagi voor altijd een vogelbrein in een verenkooi. Nee, wacht. Dat mag nog niet gebeuren. Nee, niet nu, Grijntje. Wat heb je gedaan? Wat heb je... Dank je, kleine jongen. Niet zo vlug. Oh nee, Gargamel heeft grote smurf en het vogeltje. Ja, maar niet lang meer. Au, help, mami. Is alles goed, grote smurf? Ja hoor, mijn kleine kleuters. Dankzij onze gevederde vrienden. Tot ziens, vogels. Let goed op jezelf. Door dat eten redden zijn we allemaal gered van Gargamel. Ja, grote smurf. Zoals men altijd zegt, de ene goede smurf verdient een andere. Laat me leven. Dat konijn heeft een zere poot. Misschien moeten we mee naar huis nemen en beter maken. Smurfero, wat denkt u, grote smurf? Ik denk dat jullie merken wat natuur al lang wist. Het is moeilijk een dier in nood te negeren. Smurfero, ik denk dat het weer een vol clubhuis gaat worden.